closer, stay a little longer. Now the gang is gone, put some records on. Helen Reddy werd in 1941 geboren in Melbourne, Australië. Ze komt uit een showbiz-familie. Toen ze 5 werd, ging ze toeren met haar familie. Ze zong en ze danste. Tussen haar 12e en 17e rebelleerde ze. Ze wilde niet meer met haar ouders mee. Ze wilde huisvrouw en moeder worden. In 1963 richtte ze zich toch weer op zingen en treedt op voor radio en tv. In 1966 wint Helen een prijs bij een talentenjacht. Het is een reis naar New York. Ze besluit in Amerika te blijven om een zangcarrière te beginnen. Ze verhuist naar Chicago, waar ze een goede reputatie opbouwt als zangeres. Een platendeal volgt in 1968. Ze maakt een single, One Way Ticket. Dan verhuist ze naar Los Angeles. Dit resulteert in een platencontract bij Capitol Records. In 1971 verschijnt I Don't Know How to Love Him. Dit nummer staat samen met de single Crazy Love op de LP I Don't Know How to Love Him. Ook in 1971 verschijnt de single No Sad Song. Dit nummer staat samen met Summer of 71 op de LP Helen Reddy. In 1972 verschijnt I Am Woman. I am woman, hear me roar, in numbers too big to ignore. And I know too much to go back and pretend. Deze single deed in eerste instantie niks, totdat vrouwelijke luisteraars het zich toe-eigenden als lijflied. Ze begonnen het veel op de radio aan te vragen, waardoor het een hit werd. Ze kregen er een Grammy voor. Deze single staat ook op de LP I Am Woman. Van deze LP komt ook de single Peaceful. Ook in 1972 verschijnt de verzamel-LP The Best of Helen Reddy. In 1973 verschijnt de LP Long Hard Climb. Van deze LP komt de single Delta Dawn. Delta Dawn, what's that flower you have on? Could it be a faded rose from days gone by? And Leave Me Alone, Ruby Red Dress. Datzelfde jaar verschijnt ook een speciale verzamel-LP, waar ook nummers van Shirley Bassey en Dusty Springfield op staan. Hierop staat ook haar debuutsingle, One Way Ticket. In 1974 verschijnt de LP Love Song for Jeffrey. Hiervan komen de singles You and Me Against the World en Keep on Singing. In datzelfde jaar speelt ze een cameo-rol in de film Airport 1975, waar ze een non speelt die voor een zieke jongen het liedje Best Friend zingt. That's why I am the best friend to myself. And I take me out whenever I feel low. And I make my life as happy as a best friend would. I'm as nice to me as anyone I know. Ook in 1974 krijgt ze officieel het Amerikaanse staatsburgerschap. Maar ze behoudt haar Australische paspoort.
Datzelfde jaar verschijnt de LP Free and Easy. Van deze LP komt de single Angie Baby. Angie Baby, you're a special lady, living in a world of make-believe. In 1975 komen er nog twee singles van de LP Free and Easy uit. Emotion en Free and Easy. Datzelfde jaar verschijnt de LP No Way to Treat a Lady. Hiervan verschijnen de singles Bluebird, Somewhere in the Night en Ain't No Way to Treat a Lady. Ook in 1975 verschijnt de verzamelplaat Helen Reddy's Greatest Hits. In 1976 zingt ze op de LP All This and World War II, The Fool on the Hill. But the fool on the hill sees the sun going down and the eyes in his head. Op deze plaat staan de Beatles covers die gebruikt zijn voor een musical documentaire. Datzelfde jaar komt de LP Music Music uit. Van deze LP verschijnen de singles Music Is My Life, Gladiola en I Can't Hear You No More. In 1977 speelt ze een hoofdrol in de film Pete's Dragon. Datzelfde jaar verschijnt de LP Ear Candy. Van deze LP komen de singles You're My World, The Happy Girls en Midnight Skies. In 1978 verschijnt de LP We'll Sing in the Sunshine. Van deze LP komt de single Ready or Not. Datzelfde jaar wordt de dubbel LP Live in London uitgebracht. In 1979 komt de LP Ready uit. Hiervan verschijnen de singles Let Me Be Your Woman en Make Love to Me. In 1980 verschijnt de LP Take What You Find. In 81 tekent ze een platencontract bij MCA Records. Op dit label komt de LP Play Me Out uit. Hiervan verschijnt de single I Can't Say Goodbye to You. In 83 komt de LP Imagination uit. Hiervan verschijnt de gelijknamige single. Helen Reddy maakt nog enkele platen. Onlangs is ze weer begonnen met optredens. Keep on singing, keep the bells.